Paulien, waar zit je nu weer op je knieën bij? Ik zit nu bij het nest van de glanzende houtmier. Je ziet wel een pikzwart miertje. En die hebben het nest in boomwortels. Ja. Of bij, het kan ook wel onder huizen zijn, in rottend hout. En dat hout dat maken ze helemaal fijn. En er komt nog een schimmel tegenaan dat je als het ware wanden krijgt. Dus het is net zoiets als een wespennest. Zo ziet het eruit. Ja. Zo'n bol. En ja, er zijn in Nederland 68 soorten, dus we hebben er nu maar even een paar van gezien. Nou, maar, ja. Je raakt er niet over uitgepraat. Absoluut niet. Maar deze die lopen echt achter elkaar het bos in. Ja, dat doen die rode bosmieren ook, maar deze ook. He, er gaat eentje gaat op zoek naar de voedselbron, naar de luizen. Ja. En die geeft dat aan door middel van feromonen, geurstoffen en de rest hobbelt erachteraan. En gedurende de zomer zie je ze echt heen en weer. Ja, die moeten iets meer moeite doen voor hun voedsel dan die mieren die we net hadden. Die het gewoon nee, ze hebben het allemaal perfect voor elkaar. Elke soort heeft zijn eigen efficiënte manier om te overleven en te zorgen dat ze sterk zijn als volk zijn. Nou, zo ga je toch een beetje anders naar die mieren kijken. Ja, ze zijn leuk.